Het Korps Douane Suriname heeft heel lang uitgekeken naar dit moment. Het moment van de eerste steenlegging voor een eigen gebouw. En dat gebeurde vandaag aan de Van het Hogerhuisstraat. Men heeft heel lang uitgekeken naar een eigen gebouw. Dat werd aangehaald door de verschillende sprekers. Heel wat notabelen zijn aanwezig geweest bij deze eerste steenlegging. De bouwtijd is 10 maanden. Er is een rij van sprekers geweest, waaronder de minister van Openbare Werken, Transport en Communicatie, Vijay Chotkan, als ook de minister van Financiën, Gilmore Hoofdraad. We voeren nu naar dit verslag met als belangrijk moment de eerste steenlegging voor de bouw van een eigen gebouw voor het Korps Douane Suriname. Vandaag in het jaar des Heren 27 september 2019 staan wij op de plek waar de eerste steenlegging zal plaatsvinden voor ons eigen douanehuis. Heer minister Gilmore Hoofdraad. De douaneorganisatie is zeer erkentelijk dat u het bent onder de bezielende leiding van de president van de Republiek Suriname, de heer D.D. Bouterse, die op zeer vooruitstrevende wijze ervoor zorg dragen dat wij als douaneorganisatie over ons eigen huis kunnen beschikken. En op uw aantreden als minister hebt u aangegeven onze organisatie een warm hart toe te dragen, zowel organisatorisch als op elk ander vlak onze dienstraken, hervormingen, reorganisatie, klad, DDO, verruiming van ons wagenpark, bouw van huizen voor ambtenaren die gedetacheerd worden, herstellen van huizen te Nikeri en te Albina, upgraden van het douane elektronisch systeem Asicura, trainingen in dit verband, uitzending van ambtenaren naar de regio en elders van de wereld om zich verder te bekwamen in het vak. Intensivering van de samenwerking binnen de CARICOM. We denken aan ISIS, CICLEC, EPA. Toetreden tot de WCO. De Werelddouaneorganisatie als lid. Dit alles en veel meer hebt u gedaan voor deze organisatie. I salute you for that. Een eigen huis, ik denk dat iedereen net heeft benadrukt, een eigen huis. Het belang om een dak boven het hoofd te hebben. Niet alleen, en dat merken we natuurlijk, niet alleen als mens, als gezin, als familie, maar zeker wanneer we het hebben over productie en innovatie, maar ook je werk naar behoren te kunnen doen, dan merken we natuurlijk daar een geriefelijke omgeving, een eigen gebouw, zoals we dat straks hier zullen hebben, van eminent belang is. En waarom is dat zo? Omdat je natuurlijk niet, en ik denk dat de sprekers hiervoor al hebben aangegeven, dat men al 100 jaren in principe uitkijkt naar een eigen gebouw die een verplichting is. Een verplichting van de staat Suriname om ervoor te zorgen dat de ambtenaren die ook van hun kant uit een bijzondere bijdrage leveren, zeker die aandacht krijgen. En ik denk dat natuurlijk het niet alleen een mijlpaal is, maar zeker een gegeven waarmee we kunnen staven als burger, als samenleving, als regering, dat het heel strategisch gekozen is natuurlijk. Strategisch in die zin dat regeren een verplichting is natuurlijk van de regering. Maar wanneer je regeert, dan moet je kunnen plannen. Je moet je budgetten kunnen maken, maar zeker ook die prioriteiten kunnen stellen binnen jouw prioriteitenstelsel. En daarover kan de minister van Financiën zeker praten. Ik denk dat hij dat elke dag doet. Je maakt je prioriteiten en daarbinnen ga je weer prioriteiten moeten stellen. Als je niet oppast, weer de tweede keer daarna kijken. Om te kunnen zien en te weten en uit te rekenen wat je wel en wat je niet direct kan doen. En vanaf ik in de functie ben gekomen van minister, heeft de minister van Financiën met me gesproken.
van luister, ik ben niet alleen van plan, maar het is gewoon een must. We zijn verplicht om een gebouw voor de douane op te zetten, omdat die er niet is. En dat was voor mij bijna een puzzel waarom dat er niet was. Maar vandaag horen we natuurlijk hoe lang men heeft genomen, maar niks komt voor zijn tijd. En ik denk natuurlijk dat wanneer we vandaag hier bij elkaar zijn om een eerste steen te leggen, in principe niet eens een eerste steen, een deel van de basis die staat al hier. En mevrouw Weiderman heeft net aangegeven, fundament, hoe belangrijk dat is natuurlijk voor elke organisatie, maar zeker ook voor de mens. Dat dit niet vergeten mag worden. Dat dit vandaag wat we samen doen, want het is een gezamenlijke, het is een team effort. Het is niet van 1 of 2 ministeries, maar het is ook een bijdrage die de douane levert. En we praten natuurlijk in Suriname over het diversificeren van onze economie. Maar we weten allemaal natuurlijk, en we onderstrepen dat ook, de bijdrage van de douane met betrekking tot die economie in Suriname waar wij allen op staan. En ik denk dat het natuurlijk te lang op zich heeft laten wachten. Ik zie een oude directeur, daar een ex-directeur, meneer Mee. Hij kan ook daarover praten natuurlijk. Dat het meer dan eerder dit zich had moeten voordoen. Het brengt niet alleen natuurlijk, het straalt niet alleen gezag uit, maar zorgt ervoor natuurlijk dat de personen, de individuen, de ambtenaren die hier een stukje werk moeten verrichten, dat ze dat met 2 maal, 3 maal en soms 10 maal meer dedication gaan doen. Omdat het uw huis is. Hier bepaalt u natuurlijk waar die airco zal komen. Hier bepaalt u waar uw bureau gaat komen. Hier gaat u bepalen wie wel en wie niet naar binnen zal komen. Het komt erop neer natuurlijk dat een ieder uitkijkt naar dat stukje gezag die we moeten hebben. Wij allen moeten uitstralen. En dat begint al bij de eerste kennismaking, wanneer iemand bij u komt, uw klant hier komt, de burgerij hier komt, wie dan ook hier komt, om met u te praten, met u kennis te maken, maar zeker ook een omgeving waar direct respect wordt afgedwongen. En dat is van belang. Soms vergeten we dat, maar het is van eminent belang. De eerste met wie ze kennis maken is de persoon die daar voor de deur staat om de persoon welkom te heten. En de tweede bent u en daarna die derde en die vierde die erbij komen. Niet alleen een mijlpaal natuurlijk, maar een heugelijk feit, omdat er een zekere druk, en dan kom ik aan de orde natuurlijk, het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie, die erop moet toezien dat de aannemer die is aangetrokken, maar dat gaan we niet alleen doen, we doen het samen met het ministerie van Financiën, de douaniers, de korps, omdat zij weten natuurlijk wat ze hier willen. Wij kunnen dat niet voor u bepalen. U moet samen met ons ervoor zorgen dat die kamer waar u zit vierkant is en dat niet een muur bol staat. U weet hoe u gefaciliteerd wilt worden, moet worden, kan worden. En we gaan samen die druk leggen op de aannemer. In positieve zin. Druk aan onder dat bedoel ik niet. Maar om ervoor te zorgen dat binnen die periode die we hebben afgesproken, dat die aannemer daadwerkelijk zijn werk heeft volvoerd. Maar dat ook de technische standaarden ook doorgevoerd worden met betrekking tot alle civiel-technische, maar ook de bouwkundige werken die hier gevoerd moeten worden. En dat kunnen we met u delen, want die staan vierkant en recht overeind. Daar komt niemand aan. De aannemer weet dat. Laten we dat samen doen. Vandaag memoreren we een historische gebeurtenis in de vorm van de eerste steenlegging van het nieuwe douanegebouw. Oftewel de dienst der invoerrechten en accijnzen. Dit mag als historisch worden aangemerkt als wij nagaan dat de douane nooit over haar eigen instellingen mogen beschikken.
geachte aanwezigen. Ik mag u verzekeren dat dit moment wel zeker geschiedenis schrijft als u ziet waar we vandaan komen en waar deze stap precies in past. Ik ga met het laatste aanvangen. Waarin past deze grote investering die Suriname zal plegen in een compleet nieuw en modern belastinggebouw? Zoals u weet is het proces van stelselmatige en meerjarige hervorming van de staatsfinanciën, haar instrumentarium en human capital opbouw enkele jaren terug aangevangen en nota bene te midden van de zware economische crisis van ons. Gelukkig zijn we uit deze crisis getrokken. Volgens de cijfers van het ABS al ruim 2 jaar. Maar ik zeg zoals altijd, we zijn er nog niet, maar het ergste is voorbij. Ondanks de crisis en alle aandacht voor herstel en opbouwmaatregelen hebben de structurele issues van de belastingen en douanediensten mij altijd dicht aan het hart gelegen. Sinds mijn aantreden heb ik het startsein gegeven voor een complete hervorming van de belastingadministratie en dienstverlening. Het belastingstelsel, de fiscale wetgeving, de faciliteiten en equipment van de douanediensten, de controle en naleving, bevoegdheden en de training en upgrading van de onmisbare human factor. Aan de douane, maar in bredere zin ook aan de belastingen in totaal. Uw rol is de slagvaardige inning en correcte oplegging van de belastingvorderingen en andere rechten die bij wet zijn bepaald. Dat is het veiligstellen van de inkomsten van de begroting van het land. Het is vooral door uw gebied, uw bijdrage in de overheidsfinanciën, dat we een goed uitgavenplan kunnen bekostigen, dat de regering het beleid kan uitvoeren en dat we kunnen gaan naar steeds kleinere tekorten, opdat de afhankelijkheid van lenen van derden steeds geringer wordt. De schulden worden afgebouwd en de algehele gezondheid van de overheidsfinanciën groeit. Om dat te bereiken moet u daartoe over de juiste tools beschikken. En wat dit betreft komen we op het punt van waar komen we vandaan, wat zijn de sterkpunten bij de belasting en douane, wat is de erfenis die tot het verleden moet gaan behoren en waar gaan we naartoe. Op een aantal sterkpunten. Als resultaat van lange achterstanden en nodige investeringen in zowel de fysieke infrastructuur als menselijk kapitaal bij de belastingen en de douane zijn manifest. Deze zaken zijn bespreekbaar in onze regelmatige managementoverleggen, komen op de agenda wanneer we praten met de bond of bonden en onvermijdelijk komen we natuurlijk ook terecht in de media, gelet op de kleine samenleving die we zijn. Echter, als ministerie van Financiën kijken we niet terug en zijn we verantwoordelijk dat zaken die misgaan of zijn gegaan rechtgetrokken worden. Wij zijn ook verantwoordelijk voor een goede analyse van de knelpunten, zodat de gezochte oplossingen adequaat en eerlijk zijn. En deze is voor mij en het managementteam natuurlijk de bond een van onze voornaamste partners. Ook zij hebben een uitermate belangrijke verantwoordelijkheid. De meerdere verantwoordelijkheid voor een hoogwaardig menselijk apparaat dat hoogwaardige kennis en kunde bezit, gedreven en integer is en dat naar prestatie ook goed wordt beloond. We zijn ons allen ervan bewust dat er vraagstukken zijn die we moeten oplossen. Corruptie, drugsmokkel, andere soorten van smokkel, hand- en spandiensten, andere oneigenlijke en onwettige handelingen ter eigen voordelen, waarvan de overheid inkomsten en uiteindelijk de gemeenschap als geheel de nadelen ondervindt. De oplossingen hiertegen zijn eveneens divers en deze worden als pakket ingezet. Duidelijke wetgeving, gerichte en werkbare bekwaamheid en integriteitscontroles, bewustmaking, performance-evaluatie en meer. Er zijn ook andere typen van minpunten. De zeer slechte behuizing van de diensten, het gebrek aan materiaal om hun werk te doen, die ook leidt naar moeizame klantbediening, de verouderde administratiesystemen en noem maar op. Het is voor mij een trieste gewaarwording
toen ik als nieuw aangetreden minister van Financiën mijn ronde deed langs de diverse diensten. Belastingdienst die zoveel middelen jaarlijks opbrengt, gehuisvest in een huurpond onder zeer moeilijke omstandigheden. Douane die de meest essentiële tools van inspectie en visitatie mist. Inningskantoren zonder beveiliging en zonder bankaire automatisering. En zo kunnen we doorgaan. Elke uitdaging moet echter omgezet te worden naar een kans. Zo zijn in 2016 de gesprekken gestart met de Inter-Amerikaanse Development Bank om financiering, maar dat is wat wij noemen Fiscal Strengthening for Economic Growth programma FISER. Dit programma kent 3 poten, toegespitst naar de 3 directoraten van het ministerie. De hervormingen voor de belasting en de douane zijn verreweg de grootste poot. Meer dan de helft van de FISER-leningen, $20 miljoen, gaat naar de versterking van dit directoraat en haar diensten. De 8 hoofdonderdelen zijn de volgende. Verwezenlijking van de nieuwe organisatiestructuur van de belasting en douane, die zal moeten verworden tot een modern administratiekantoor der inkomsten, AKI. In het Engels heet dat de Office of Revenue Administration. Het AKI zal de organisatorische eenheid zijn van de binnenlandse inkomstendienst, bekend als belasting, en de invoerrechten en accijnsdienst, weer bekend als de douane. Instelling van een moderne functionaliteit en bedrijfsorganisatie van een klantenservice, taxpayer service. Modernisering van de belastingdienst, verwezenlijken van het inkomstencontrole en verweersysteem, ontwikkelen van vernieuwde en beveiligde douaneproces, installeren van een nieuwe douane technologisch en operationeel platform, nieuwe AKI fysieke infrastructuur opzetten en inrichten, nieuw AKI legaal raamwerk ontwerpen, aannemen en uitvoeren. Al deze onderdelen kennen diverse stappen en projecten en er worden zodoende 24 subprogramma-onderdelen geteld. Met bijzonder genoegen kan ik vandaag de geboorte van 2 mijlpalen binnen de totale belasting- en douanehervorming aangeven. Allereerst plegen we heden de eerste steenlegging van het nieuwe douanegebouw. Op deze plek zal een state-of-the-art dienst der invoerrechten en accijnzen verrijzen. U ziet straks de billboard van het gebouw. Ik kan u zeggen dat in de projectie er binnen 10 maanden een pracht van een gebouw zal staan, gebouwd van moderne materialen die getest zijn op milieuvriendelijkheid, veiligheid en houdbaarheidskwaliteit. Het kunnen behuizen van de douane in een geriefelijk en van de beste faciliteiten voorzien complex is een must en absoluut geen overbodige luxe. Het zal een geriefelijke werkruimte bieden aan de douane met ook een zeer effectief en vriendelijk klantenservicegebied. En ik kan u garanderen, mevrouw de Vlucht, als er ruimte zijn voor uw bond om te vergaderen en die eisen op tafel te leggen die jullie daarna aan me voorleggen. Qua kantoorfaciliteit zullen alle moderne elektricommunicatie en andere ICT-equipment worden aangebracht. In principe gaat het gebouw sleutelklaar worden opgeleverd. Ik ben er trots op, maar zoals gezegd, vooral trots op de eigen mensen die in de planning zaten. Zij die in detailuitwerking, in aanbesteding en in andere voorbereidingen zaten. Voor het werk dat is verricht om deze dag mogelijk te maken.